2014 tot 15 jaar gevangenisstraf. Volgens de rechtbank is overtuigend bewezen dat hij een moord op een Chinese winkeleigenaar heeft gepleegd. Nu heeft het echtpaar Knoops, het advocaten-echtpaar in Nederland, een zaak aangespannen om ervoor te zorgen dat de zaak wordt heropend. Zij zijn overtuigd van de onschuld van Romli. Nick Felix maakte in Nederland een documentaire serie over de zaak. En hij is nu naar Curaçao gekomen om te horen wat het gemeenschappelijk hof van justitie zal bepalen. Vanmiddag wordt gekeken of de zaak wordt heropend. Het hof beoordeelt dan of het nieuw aangedragen bewijs voldoende reden daarvoor geeft. We spraken met Nick Felix en we vroegen hem of hij overtuigd is van de onschuld van Romli. Nou, in die zin zijn er een aantal experts die gekeken hebben naar de zaak. En er zijn toch wel een aantal nieuwe inzichten gekomen die deze experts eigenlijk hebben vastgesteld. Die vind ik toch wel heel sterk. En dat zit er met name eigenlijk in de beelden die van die overval gemaakt zijn. Dat zijn bewakingscamerabeelden gemaakt. En daar zien we heel kort iemand lopen, de schutter, met een muts op. En eigenlijk is dat een klein mutsje. En Vernon Romli had in de tijd echt een grote bos rastahaar, heeft hij nog steeds. Dat zou nooit onder het mutsje passen. En dat is ook echt vastgesteld door een forensisch instituut. Dat vind ik eigenlijk wel een heel sterk nieuw inzicht eigenlijk over die zaak. Felix, zelfs een man van begin 30, voelt zich betrokken bij de zaak. En het ziet er naar uit dat er nu een man vastzit op Curaçao, een belangrijk deel van zijn leven. Hij werd vastgezet toen hij 19 was en dat is nu 8 jaar geleden. En dat maakt het dat de regisseur zich zo betrokken voelt bij de zaak. Jij hebt hem voor jouw documentaire serie ook daadwerkelijk gesproken. Is dit echt een zaak waarbij jij heel erg persoonlijk betrokken bent? Ja, zeker. Ja. En ik ben er inmiddels al bijna 2 jaar mee bezig. Met eigenlijk de voorbereidingen en het dossier verdiepen. De verschillende experts interviewen. Meerdere keren naar Curaçao gekomen. En uiteindelijk ook Vernon zelf in de ogen gekeken. Ja. En ja, dit is inmiddels. Ik zag hem dus het laatste 1,5 maand terug was de zitting waarbij dus de advocaten nog het pleidooi hielden. En toen zag ik hem weer. Ja, dat was heel bijzonder. En ook de familie. We hebben ook veel mensen uit zijn familie die zeer betrokken zijn. Zijn tante, zijn moeder, die heb ik ook meerdere keren gesproken. En ja, dat is toch wel iets. Het is wel een heel bijzonder verhaal. En het is ook iets wat me ook wel persoonlijk raakt. Absoluut. Wat denk je dat er gezegd gaat worden in de rechtbank morgen? Ja, ik ben de afgelopen 2 weken heb ik mezelf deze vraag elke dag meerdere keren gesteld. En ik durf het echt niet te zeggen. Want en het is echt aan de rechters. En er zijn eigenlijk 3 smaken, om het zo maar te noemen. Dus ze kunnen alle stukken die ingediend zijn door de advocaten en de experts, kunnen ze van tafel vegen. Ze kunnen zeggen, we herzien de zaak. Dus we heropenen de zaak waarbij alles opnieuw onderzocht moet worden. Maar er is ook nog een middenvariant. En dat is waarbij de rechters stellen dat er nog extra onderzoek gedaan moet worden voordat de zaak mogelijk herzien kan worden. Ja, en ik durf het echt niet te zeggen. Nee. Ik hoop voor Vernon met name dat het herzien wordt. Want het is natuurlijk als hij daadwerkelijk onterecht vastzit, dan zit hij al bijna 9 jaar onterecht vast. En zo'n jonge jongen die dan al zo lang onterecht in de gevangenis zit, ja, dat is onverteerbaar natuurlijk. We houden de zaak voor u in de gaten en zullen morgen tijdens Access Journaal verslag doen van de behandeling van de zaak Romli. En dan weten we ook of de zaak heropend